Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een voetganger is aangereden op de Helmin Wiels Boulevard. Dat gebeurde vanochtend vroeg, iets na 1:30 vannacht. Toen kreeg de meldkamer van de politie informatie over een ernstig ongeval op de Helmin Magno Wiels Boulevard ter hoogte van Zambiel. Daar had een auto een voetganger aangereden. Bij aankomst van de eerste politie-eenheid werd een man op de weg aangetroffen met meerdere verwondingen aan zijn lichaam. Hij is direct per ambulance naar het CMC vervoerd, maar vanochtend om 6:50 ontving de meldkamer van de politie bericht dat het slachtoffer is overleden als gevolg van de verwondingen die bij het ongeval had opgelopen. Het personeel van de afdeling verkeer van de politie onderzoekt het ongeval. Kortijn mag merknaam Lovers niet gebruiken. Er is de afgelopen periode veel nieuws geweest. En we hebben onlangs al berichten gehoord over het overname van Kortijn van Lovers Industrial Corporation BV. Maar het merk, de formules en de andere geheimen van het bedrijf, die zijn niet overgenomen. Dat heeft Lovers USA bekendgemaakt. De Extra schrijft er vandaag over. Die legt uit dat Kortijn niet de intellectuele eigendomsrechten of de handelsgeheimen heeft overgenomen. De transactie betreft uitsluitend een asset deal, waarbij specifieke activa van het bedrijf zijn overgedragen. Dat betekent dat Kortijn bepaalde fysieke en operationele activa heeft overgenomen, zoals machines, maar niet de merknaam en het logo. De producten van Lovers, en dat is voor iedereen vaak het belangrijkste, de producten van Lovers blijven gewoon beschikbaar op Curaçao. Koningsdag uitgebreid gevierd. Ik weet niet of u gisteren in het oranje naar Punda, Otrobanda of Pietermaai bent geweest, maar heel veel mensen vierden Koningsdag gisteren op Curaçao. Het was warm, het was druk, maar het was heel erg gezellig met heel veel activiteiten. U ziet het hier op de beelden. Er was overal wat te doen en veel mensen kwamen er ook op af. Een mooie vrije dag die uitgebreid werd gevierd met ook heel veel muziek en natuurlijk heel veel gezelligheid op de straat. Bijna 45.000 nieuwe nummerplaten afgegeven. Dat heeft de Extra gehoord van de heer Rosaria. Hij is plaatsvervangend hoofd van de Belastingdienst. Tot nu toe zijn er meer dan 77.000 mensen die hun voertuigbelasting hebben betaald. Daarvan hebben bijna 45.000 mensen hun nieuwe nummerplaten al opgehaald. Dat is veel en Rosaria is tevreden met deze cijfers, maar doet tegelijkertijd opnieuw een oproep aan de bevolking van Curaçao om de belasting te betalen en de nummerplaten op te halen. Dat kan van maandag tot en met zaterdag tussen 8 en 4 uur bij Las Vegas Shopping Center. De Emmabrug kleurt rood voor het Rode Kruis. Op een vrolijke en aantrekkelijke manier is de actie begonnen, waarbij mensen geld kunnen geven aan de Rode Kruis. En dat vond plaats afgelopen vrijdag al bij de voet van de brug in Otrobanda. Na het aftellen van 10-0 gingen alle lichten van de Emmabrug rood branden. En daarmee is de donatieperiode begonnen en kunnen mensen geld doen in de bussen van de collectemaand van het Rode Kruis. Dat viert dit jaar haar 95-jarig bestaan en dat gebeurt op 18 mei. Dieven slaan toe bij autodealer. Je vraagt je soms wel eens af, kan het nog gekker? Maar zaterdagochtend moest de politie naar een autodealer aan de Schottengatweg Oost. Dat ging om een diefstal. Bij aankomst gaf de eigenaar van het bedrijf aan dat in de vroege ochtenduren onbekenden zijn terrein waren binnengedrongen. Ze hadden de achteruit van een Kia Sportage die in de showroom stond ingeslagen en geprobeerd het voertuig mee te nemen. Dat bleek niet mogelijk en daarom hebben ze allemaal spullen van de SUV meegenomen. Er zijn ook vernielingen aangelegd, zo lijkt het op de beelden te zien in ieder geval. Maar de politie heeft de zaak in onderzoek. Van de daders is nog geen spoor, maar ze hebben in ieder geval heel veel spullen meegenomen van de auto.
APVO viert haar 90-jarig bestaan. Dat zijn eigenlijk festiviteiten die over heel 2026 worden uitgesmeerd. Het is een belangrijk jaar voor de APVO, de grootste vakbond van ons eiland. Maar afgelopen zaterdag was er een heel groot jubileumprogramma. Dat was ook een receptie met genodigden uit alle sectoren van de samenleving. Het vond plaats bij Elevation Rooftop. En het is druk geweest en gezellig. En we zullen gedurende dit jaar nog meer aandacht besteden aan het 90-jarig bestaan van deze vakbond. Wij nemen even een break en zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen in Amerika, waar aandacht is voor Sint Eustatius. En dat heeft natuurlijk allemaal te maken dat het dit jaar 250 jaar geleden is dat Sint Eustatius met een historische First Salute het nieuwe Amerika erkende. En daarom is er een grote receptie en een grote expositie in Amerika in de Weizmann National Museum of American Jewish History. En daar wordt de rol van Sint Eustatius, de historische rol van Sint Eustatius in de Amerikaanse revolutie, wordt daarbij benadrukt en bij stil te staan. Onder meer gezaghebber Alida Francis was daar aanwezig en die sprak over de historische mijlpaal. Voor degenen die het niet direct voorhanden hebben. Op 17 november 1776 liet gouverneur Johannes de Graaf van Sint Eustatius een saluutschot afvuren vanuit Fort Oranje. Als eerbetoon aan het Amerikaanse schip de Andrew Doria, dat voer onder de vlag van de rebellerende Amerikaanse koloniën. En daarmee was het de eerste keer dat een vreemde mogendheid de Amerikaanse vlag en daarmee de onafhankelijkheid officieel erkende. Sint Eustatius was toen een grote handelsplaats, een grote, belangrijke handelsplaats en was vooral een doorvoerhaven voor wapens en voorraden die de Amerikaanse rebellen hielpen in hun strijd tegen Groot-Brittannië. En het is alsof er geen toeval van sprake is, maar op dit moment is er ook sprake van een bezoek van de koning van Engeland of prins Charles aan Donald Trump aan Amerika. Terwijl 250 jaar geleden was dat Amerika vocht tegen Groot-Brittannië. En Stacia, die krijgt de aandacht, veel aandacht voor een mooie expositie in Philadelphia voor de rol van Stacia. Dan gaan we naar een persconferentie die staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties Erik van der Burg afgelopen vrijdag gaf. We hebben geen uitzending tot die tijd gehad, dus daarom ziet u nu delen van deze persconferentie, waarbij het onder meer ging over het prioriteitenlijstje dat Van der Burg heeft bekendgemaakt. De 6 Caribische eilanden staan voor urgente opgaven om de economische groei en de brede welvaart voor de toekomst veilig te stellen. Daar wil hij aan werken en hij wil ook een koninkrijksconferentie over het statuut organiseren. We stelden daarover de volgende vraag. Dag staatssecretaris, dag Karin. Die 3 prioriteit beleidbrief die u heeft gegeven, die is duidelijk, interessant. En ook de koninkrijksconferentie die is aangekondigd. Maar wat voor tijdspad kunnen we verwachten? Ik heb nog even nagekeken. De conferenties die leiden tot de stadkundige structuur, dat heeft jaren en jaren geduurd. Gaan we dadelijk ook een koninkrijksconferentie over het statuut hebben dat jaren en jaren gaan duren? Dat is 1 vraag. En ook over uw prioriteiten. Op wat voor tijdspad kunnen we daarop rekenen? Er is veel discussie over het woord koninkrijksconferentie.
Omdat iedereen dan inderdaad, een beetje zoals jij ook zegt, bang is dat we er jaren aan voorbereiding aan gaan doen. Dus de een gebruikt ook het woord conferentie, de ander gebruikt het woord dialoog. Nee, het is de bedoeling dat we dit jaar de eerste keer bij elkaar komen. Ik zou bijna zeggen als een soort eerste bijeenkomst, een soort nulmeting. En dan ook met de 4 landen gaan zeggen, waar gaan we het nou de komende tijd over hebben? En dat vervolgens, en ik zeg nu eventjes de 3 premiers en ik, maar ook dat moeten we gaan invullen met elkaar. Gewoon met enige regelmaat bij elkaar gaan zitten om te praten over het Koninkrijk als totaal en de versterkingen die we kunnen doen. Nou, als het gaat om je andere punt, dan zie je dat wij, als het gaat om de uitbreidingswet, daarvoor heb ik ook al over gesproken, zowel met de 3 eilandsraden als ook met de besturen van de 3 eilanden, heeft de Tweede Kamer de schriftelijke ronde afgerond. Staat er nu 1 juni als datum om in de Tweede Kamer te bespreken, waarbij het mijn intentie is om die ook nog voor het zomerreces door de Eerste Kamer te doen. Wolbest en Finbest zijn we mee bezig, maar daar hebben we nog geen datum voor. Excuus, er kwam een politiemotor langs. Collega Rick Hart vroeg Van den Burg ook over de situatie rond de landspakketten. Waar staan we? Omdat Curaçao er eigenlijk heel weinig informatie over geeft. Nadat onlangs de evaluatie uitgebracht is, weten we eigenlijk niet wat de positie van Curaçao op dit gebied is. Nou, je hebt ongetwijfeld het rapport gezien van de evaluatiecommissie, die 2 april openbaar is geworden. Daarin zie je al een verschil tussen wat de evaluatiecommissie zegt over Aruba en Sint Maarten. Namelijk gewoon onverwijld positief het advies is om door te gaan. En Curaçao, waar de evaluatiecommissie wat terughoudender op is. Dat zit hem precies ook op de punten die je zelf ook in je vraag naar mij nu noemt. In de gesprekken die ik heb gehad met het bestuur van Curaçao. Dat was dan met de ministers, niet met de minister-president. Maar wel met de vice-minister-president en de ministers. Hebben ze aangegeven dat zij wel door willen gaan met het landspakket. En heb ik ook aangegeven, dan moeten we wel kijken hoe we dat gaan vormgeven. Ik heb tegen alle 3 de landen gezegd, van wat wel belangrijk is dat als we doorgaan met de landspakketten, dat dan ook de TWO doorgaat, de tijdelijke werkorganisatie. Daarvoor heb ik ook eerst besluitvorming nodig in het kabinet. Want een tijdelijke werkorganisatie, en dan bedoel ik het Nederlands kabinet, want een tijdelijke werkorganisatie zonder geld, dat schiet niet op. En de tussentijd gebruiken wij om met Curaçao met name in gesprek te gaan over het hoe en wat. Want ik herken de punten zoals jij die zegt. Dat hebben ze ook tegen mij gezegd. Maar ik zie ook het advies van de commissie. En los van het feit dat ik formeel nog ga reageren op datgene wat de commissie heeft geadviseerd, mag je ervan uitgaan dat ik dicht bij de adviezen van de commissie wil blijven. En collega Mariano Heijden stelde een vraag over een beslissing die de VVD, de partij van Van den Burg, heeft genomen om het wetsvoorstel van André Bosman in leven te houden. Dat was van 2019 en heeft als doel om ervoor te zorgen dat de Caribische eilanden van het Koninkrijk makkelijker uit het Koninkrijk kunnen stappen als ze willen. Kijk naar de volgende vraag. Het Kamerlid Den Hollander heeft deze week gezegd dat ze het initiatief van André Bosman om het proces van onafhankelijkheid te flexibiliseren, dat ze haar schouders onder dat initiatiefwet zal doen. Hoe kijkt u daar tegenaan? Ja, ik zag het ook verschijnen in de media, dus ik heb daar meteen ook een vraag over gesteld. En wat het is dat elke keer als er een nieuw parlement aantreedt, dan verdwijnen er Kamerleden. In dit geval André Bosman al na 2019. En dan wordt er een nieuw Kamerlid gevraagd, de nieuwe woordvoerder, van er ligt een initiatiefwet, neemt u die over? En het enige wat deze week is gebeurd, is dat de Griffie heeft gevraagd aan de woordvoerder van de VVD in dit geval, Renate Hollander, van neemt u het oorspronkelijke wetsverdediging van de wet uit initiatiefvoorstel uit 2019 over. Daar heeft zij ja op geantwoord. Dus dat gaat nu door de Kamer in gang worden gezet. Meer was het niet. Dat gezegd hebben, dan spelen er nog 2 dingen. Eén, er staat ook een zinnetje over, zoals jullie weten, in het coalitieakkoord. Daar werd ook meteen
door met name Aruba, Curaçao en Sint Maarten naar mij toe, door de premiers in dit geval, negatief op gereageerd. In de zin van, wij zitten daar niet op te wachten, want wij willen helemaal niet uit het Koninkrijk treden. Daarop was de redenering van de onderhandelaars die ik daarna gevraagd heb. Luister, Aruba had al die mogelijkheid als gevolg van de status aparte die we dit jaar 40 jaar geleden hadden. De enige gedachte vanuit dit zinnetje was om Curaçao en Sint Maarten dezelfde mogelijkheden te geven. We gaan nu zien waar de VVD mee komt, of ze dit echt gaan oppakken en wanneer dit komt. Dan gaan we verder kijken hoe de Kamer daarop reageert. Maar ik begreep dus, naar aanleiding van deze week, dat het niks anders was geweest dan een technische handeling tussen Kamerlid en Griffie. Dus de VVD heeft geen positie genomen. Wat ik heb begrepen is in 2019 heeft André Bosman dit initiatiefvoorstel gedaan. Daarna viel het kabinet, daarna viel het kabinet, daarna viel het kabinet. Dus we zijn inmiddels een paar kabinetten verder. En elke keer loopt de Griffie dan de lijst langs van initiatiefvoorstellen. Hé, dat Kamerlid is weg, wie neemt het nu over? Hé, er is weer een Kamerlid weg, wie neemt het nu over? En op die vraag heeft Renate den Hollander geantwoord, ja, ik ben nu de nieuwe. Meer was het niet. En dan gaan we nu nog naar internationaal nieuws. We gaan naar Colombia, want de rechtse presidentskandidaat heeft een moordcomplot onthuld. Paloma Valencia zei maandag dat de regering haar heeft verteld dat dissidente FARC-guerrilla-strijders een plan hadden om haar te vermoorden. Ze zei, een narcoterroristische groep heeft opnieuw een prijs op mijn hoofd gezet. Die prijs is meer dan $560.000. Ze heeft van de minister van Defensie, de directeur van de Nationale Politie en andere functionarissen waarschuwingen erover gehad. Er is sprake van rebellengeweld in aanloop naar de verkiezingen van 31 mei. Er was onder meer een bomaanslag en andere aanvallen in het zuidwesten van Colombia, waarbij in het weekend meer dan 20 mensen zijn gedood. Paloma Valencia is een van de presidentskandidaten en wordt beschouwd als de politieke erfgenaam van Álvaro Uribe, die Colombia leidde van 2002 tot 2010. Het is een felle tegenstander van de huidige president Gustavo Petro en noemt hem zwak in de aanpak van de gewapende groepen in het land. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook allerbeste. Tot ziens. Dag.